Mata. Dames en heren, ik ga u nu de sopraan aankondigen. Een hele bijzondere sopraan. En mijn orkest en ik zijn ongelooflijk blij dat ze weer bij ons is. Ze heeft namelijk, heel jong is ze bij ons begonnen. Ze was nauwelijks 19 toen ze het wereldberoemde Dame Jo Sutherland concours voor operazangers gewonnen heeft. Daarna is ze uitgegroeid tot een wereldberoemde, bekende musicalster. Ze is vlak voor nieuwjaar vanuit de andere kant van de wereld hier naartoe gevlogen om met ons concerten te geven. We zijn heel blij dat ze hier is. Ze gaat voor u nu zingen een van de allermooiste, zo niet de mooiste musical aria die er is. Gecomponeerd door Andrew Lloyd Webber uit zijn musical Cats. U kent het allemaal, Memory. Geef er een enorm applaus aan onze engel uit Australië, Lucia Lawrence.
Men heeft mij verteld, dames en heren, dat Hasselt het meest muzikale publiek van de hele wereld is. Klopt dat? Ik wil dat even testen. Ja? Dit blok hier in het midden, dat zijn de sopranen. Ja. Beetje meer, hè? Alleen maar. Oké. Dit blok en dit blok, dat zijn de alten. Ja? Fa, si, sol. Kijk, zo moet dat, hoor je? Oké, samen. Soprano en altita. Mooi, mooi. Ja? Oké, dat zijn de bassen daar. Ja? Waarom lachen jullie? Dat is makkelijk. Oké, samen. Mooi zo. En het allerlaatste zijn de contrabassen. Wow, mooi. Oké. Ja, dan mag je er allemaal samen. Best wel ooit gaan. Fantastisch, zijn jullie gekomen of zo? Ja? Hasselt's nonnenkoor. We gaan nu een stuk spelen dat u allemaal kent. Ik ben benieuwd hoe dat hier klinkt vanavond. Dat zal echt fantastisch zijn. Oh, dat heb ik vergeten. We spelen dit programma een hele hoop, dames en heren. En we nemen iedere avond op. En aan het einde van de tour maken we een cd ervan. En het beste publiek komt op de cd. Wacht,